We kennen haar als fractievoorzitter van de PVV in de Eerste Kamer en in Provinciale Staten. Maar nu hoopt Marjolein Faber als nummer 7 op de kandidatenlijst in de Tweede Kamer terecht te komen. Faber is 63 jaar oud en woont in Hoevelaken, maar ging in Amersfoort naar de middelbare school. Ze volgde de HAVO op het Corderius College en daarna ging ze door naar radiologie en nucleaire geneeskunde. En in dit techlab van het Nuborg College uit Elburg voelt onze nummer 7 van de PVV zich dus als een vis in het water. Toch, Marjolein Faber? Dat klopt. Het is ik hartstikke... kan helemaal blij binnen hier. Nee, dat klopt. Ik hou ervan. Ik hou van techniek. En vroeger konden we nog naar het Evoluon. Daar ben ik natuurlijk in mijn jeugd ook geweest. Dat vond ik helemaal fantastisch. Dus dat zijn wel mijn dingen. Ja, dat klopt. U studeerde radiologie en nucleaire geneeskunde. Ik zei het net al. Dus u bent vast heel erg goed in scheikunde. Ja, en als we het dan over scheikunde hebben, dit is scheikunde, hè? Want dat klopt. Je weet wat het is. Ja, dit is een ammoniakmolecuul. Dit is stikstof, die blauwe. En de andere drie, dat is het waterstof. Ja, nou, dat woord is gevallen, stikstof. Ja. Hebben we nu wel of niet een stikstofprobleem? Nou, in Nederland hebben we een gecreëerd stikstofprobleem, want het stopt namelijk bij de grens. Het is namelijk zo dat de politieke elite die heeft stikstof aangewezen als instrument om onze natuurgebieden te onderhouden en te beschermen. We hebben de Natura 2000 gebieden. Mm-hmm. Die waren eigenlijk in het leven. Natuurgebieden. Ja, die waren in het leven geroepen om de specifieke Europese natuur in stand te houden. Maar we hebben in Nederland als specifieke natuur alleen maar natte natuur. Ja, en die natte natuur doet het fantastisch goed. Ja, daar is niks mee aan de hand. Maar klopt. We hebben natuurlijk ook gewoon prachtige heiden op de Veluwe. Daarvan zeggen echt onderzoekers van de Wageningen Universiteit die we gesproken hebben, boswachters van Staatsbosbeheer, die zeggen die heide verandert in bruine grasvlaktes. Bijen en vlinders verdwijnen. Is dat niet zo? Nee, dat is niet zo. Het verandert juist. Dus je ziet dat niet? Het is anders. Het is een valse voorstelling van zaken. Het is namelijk zo, als er meer stikstof op de heide komt, dan komen daar meer planten. Dus dan wordt het groen, dan krijgen daar een loofbos. Dus weg met die heide en die bijen en die vlinders die erbij horen, we krijgen er gewoon andere natuur voor terug. Het is een keuze die je moet maken. Kijk, er is voor gekozen. Men heeft gekozen, ja, we willen daar heide hebben, we willen een schrale natuur hebben. Maar als je daar niks aan zou doen, dan wordt het gewoon weer loofbos. Ja, dus het is een keuze welke natuur je wilt hebben. Hoeven we ons geen zorgen te maken over de invloed van stikstof op het milieu dan? Nee. Zoals het nu is, niet, nee. Dus u zegt die stikstofregels, die ook de boeren nu opgelegd worden, kunnen we gewoon schrappen? Ja. Maar u heeft het ook over, een verkiezingsprogramma, over versoepelen. Dan toch niet helemaal schrappen? Kijk, versoepelen en schrappen. Kijk, schrappen, ik ben natuurlijk altijd een beetje kort in de bocht, dat geef ik toe. Dat geef ik toe. Maar versoepelen, ja, wat is versoepelen? Versoepelen kan zijn, stel dat het zo strak is gezet dat we hier zitten. Je kan tot zover versoepelen, je kan tot zover versoepelen. Dus als je PVV stemt, als je zegt Marjolein Faber, ga voor ons in de Tweede Kamer zitten, zegt u, we hoeven niets aan die stikstof te doen. We gaan in ieder geval versoepelen. Daar zijn we het over eens. Oké, goed. U bent goed in exacte vakken. Tot zover de scheikunde. Dan gaan we nu naar de natuurkunde. Ja, want de stikstofproblematiek is een onderwerp in dit land, maar klimaatverandering is een wereldwijd belangrijk onderwerp. Uit een recent gehouden enquête van de NOS blijkt dat bijna de helft van de Gelderlanders dit het belangrijkste onderwerp voor deze verkiezingen vindt. En Arvid uit Arnhem is één van die mensen en hij heeft een vraag aan mevrouw Faber. We zitten op een snelweg naar de klimaathel met de voet op het gaspedaal. Student Arvid uit Arnhem weet het zeker. Het is al bijna te laat om het klimaat nog te redden. Biodiversiteit die holt achteruit. De ijskappen die smelten enorm snel. Er moet echt nu wat gebeuren. Arvid deed mee aan acties op de Hogeschool van Hal Larenstein in Velp, waar hij studeert. Omdat hij vindt dat de hogeschool de samenwerking met vervuilende bedrijven moet stoppen. De klimaatactivist houdt Nederland verantwoordelijk voor de toestand van het klimaat. Ik ben enorm geprivileerd dat ik in Nederland ben omgegroeid. En ik wil iets met dat privilege doen om Nederland verantwoordelijk te houden voor de schade die ze wereldwijd aanbrengen. Wat gaat u doen om fossiele subsidies zo snel mogelijk uit te faseren en klimaatrechtvaardig beleid te voeren? Zo, dat is nogal een vraag, hè? Ja, dat kun je geeft wel stellen. Geeft u antwoord. Ja, nou kijk, een rechtvaardig klimaatbeleid. Kijk, dat het klimaat veranderd is van alle tijd, dat is helemaal niet nieuws. Dat is altijd al zo geweest. Alleen de vraag is natuurlijk, in hoeverre heeft de mens
impact op de klimaatverandering. Maar snapt u deze jongeren die zich daar wel allemaal zorgen over maken? Nou, ik vind het eigenlijk wel erg dat deze jonge man zulke grote zorgen erover heeft. Want ik denk ook dat hij dat echt wel meent. Maar dan vraag ik me af of hij het complete plaatje hierin heeft. Maar hebben we nou een klimaatprobleem waar we wat mee moeten of niet? Nee, ik denk niet dat we een klimaatprobleem hebben. Hoeft er niks aan te doen? Nou, zou kunnen zeggen, kijk, als je dan bijvoorbeeld zegt van kijk, we willen van fossiele brandstoffen af, dan kan je overgaan op kernenergie. Ja. Want als het nou iets CO2-neutraal is, dan is het kernenergie. Maar waarom zegt u dan, we moeten toch aan die kernenergie, als u zegt, dus eigenlijk hoeven we helemaal niks te doen. Waarom dan toch die overstap naar kernenergie? Omdat het een mooie vorm is van energie. Het is stabiel. Het is totaal iets anders dan als je bijvoorbeeld een windmolen hebt, want dan moet het waaien. En een windmolen is ook veel te duur. Mm-hmm. Het is veel te duur. En hetzelfde heb je ook met zonnepanelen. Maar over die CO2, zelfs de Hoge Raad zegt in een vonnis van december 2019... Ja. Dat die CO2-uitstoot moet verminderen. Echt, er moet een kwart af. Hoe wil de PVV dat doen? Want je zult toch zo'n vonnis van de Hoge Raad moeten uitvoeren. Ja, kijk, zo'n Hoge Raad zijn dat wetenschappers, dat zijn juristen. Nou, wat zegt u dan? Laat maar zitten dat vonnis van de Hoge Raad. Nou ja, ik kan daar niet omheen natuurlijk, om de Hoge Raad. Nee. Maar je kan er natuurlijk wel over nagedenken van zijn we op deze manier goed bezig. Maar de Hoge Raad zegt het moet een kwart minder. Hoe gaat de PVV dat dan doen? Dan moet je kerncentrale nemen. Ja. Dan kan je dat verlagen. Ja. Ik zei het al, veel mensen maken zich zorgen over. Dus ook veel van onze kijkers maken zich zorgen over dat klimaat. En daar heeft Rick een vraag over. Ja, ik benoemde het al even. Bijna de helft van de Gelderlanders noemt dit het belangrijkste onderwerp voor deze verkiezingen. Ja, ze maken zich echt zorgen. En de vraag is dus eigenlijk aan mevrouw Faber. Wat is uw boodschap aan al die mensen? Ja. Nou, ik zou me eerder zorgen maken over de enorme energierekening die eraan komt. Die er al is. En dat blijft voorlopig zo hoog door die enorme energietransitie. Mensen krijgen de energierekening omlaag door juist minder stroom te gebruiken, te isoleren. Is dat wat u dan wilt stimuleren? Ik ben niet tegen isoleren. Vind ik allemaal prima. Maar ik krijg het warmer van mijn energierekening dan van het klimaat, hoor. Dus over het klimaat, die CO2-uitstoot, hoeven we ons helemaal geen zorgen te maken? Ik zou me daar geen zorgen over maken. Goed. Marjolein Faber, u mag nog even naar ons jaarboek bij Rick om even de belofte voor Gelderland in te schrijven. Dank u wel. Dank u wel. Ja. Ja, want we zijn natuurlijk benieuwd wat de klas van 23 nou gaat beloven aan Gelderland. Ja, beloof ik, ga me in ieder geval inzetten voor lastenverlichting en minder geneuzel. Minder praten, maar meer gaan doen. Want al dat praten kost alleen maar geld en we schieten er niks mee op. De belofte van Marjolein Faber voor Gelderland. Bedankt voor het kijken. Morgen is hier Elrie Bakker van Jaar 21 in het stemlokaal.